En wat dacht je van medewerker entertainment? Hey, willen jullie een ballonbiertje? Wie wil er een groene ballon? Jongens! Gast, wees gewoon eerlijk. Iedereen moet ergens beginnen. Al is het natuurlijk wel super triest dat je een rijke papa en je mami hebt die allebei keihard hebben gewerkt, maar zelf te beroerd bent om op je 22e een fatsoenlijk baantje te krijgen. Maar daar kan je ook niks aan doen, hè? Kak! Is dat ding de hele nacht uit geweest? Nou, iemand pizza? Ja, jullie kunnen wel met mij mee eten. Wat maak je dan? Ik doe zo'n quiche in de oven. Quattro stagioni, Joyce? Lekker, ah, ja. Wat kan het zijn? Verse zuur, alsjeblieft. Oké, een grote of een kleine? Doe maar groot. Oké. Zo, dat is 4,75 alsjeblieft. Yes. Zo. Zo. Oh, moet ik even op de ouderwetse manier doen, denk ik. Oké. Oké, ja. Nog maar even een keertje. Oké. Alsjeblieft. Ja. Einde van de maand zeker? Ja. Einde van de maand, ja. En Junior Register Valuator? Ik heb geen idee wat het is, maar het klinkt alsof goed verdiend. Ja? Yo. Oh, sorry. Ik kwam voor een oplader, maar ik ga ik weer. Nee. Ik heb geld nodig. Oh. Maar je hebt gewoon werk, toch? Ja. Een beetje. En je ouders geven ook fucking veel geld aan je? Ja. Ja, maar blijkbaar niet genoeg. Maar Eve, mag ik vragen waar je het dan aan uitgeeft? Eve, dit is voor jou. Oh, thanks. Ik krijg trouwens nog wat monies van je, hè? Oh, ja. Ja. Ja? Oh, ik kan ook helemaal niks. Lukt het niet, JP? Nee. Oh, een beetje moeite met bij elkaar liggen van zijn cv. Liegen, zo zou ik het niet willen noemen. Creatief omgaan met de waarheid, hè? IT-medewerker? Wat? Ja, hoe vaak heb je mij wel niet gevraagd dat je niet kon printen of dat je computer vastliep? Nou, jongens, ik heb gewoon heel veel honger. Zo, nog 40 minuten en dan heb ik een heerlijke, voedzame quiche. Met spek zeker? Natuurlijk niet. Geintje. Zo, heb je plannen? Altijd. Jongens, focus. Mijn ouders hebben de geldkraan dichtgedraaid. Ik ben total broke. Lieverd. Ik werk me toch ook 3 keer in de ronde. Maar denk je dat ik het leuk vind? Man, hey. Ik leen gewoon maximaal bij. Ja, dat is ook een idee. Werken, jongens. Toen mijn ouders hier kwamen, hebben ze ook allemaal gore shit gedaan, maar nooit hebben ze geklaagd. En kijk waar ze nu zijn. Waar zijn ze dan nu? Maar wat is dit allemaal dan? Niks. En ik hoef het ook pas over 3 weken te betalen, dus Eve, super chill. Maar je hebt helemaal geen geld, toch? Nee, maar dan wel. Oké. En deze bijvoorbeeld. Dat is superleuk.
Ik dacht, bij gebrek aan een echt huisdier. Nee. Kijk, moet je kijken, moet je kijken. Nee. Loop. Had je een grapje? Super gezellig toch? Nou, hier zijn je pizza's. Kom jij nou gewoon pizza bezorgen alsof er niks aan de hand is? Ster, ik ben aan het werk. Ik moet weer door. Jezus, Sam, en je denkt niet, hey, dit is het huis van Sterren, laat ik die even overslaan. Nou, dan zijn er wel meer adressen waar ik dan niet kan bezorgen. En bedankt. Ja, ik hou werk en privé liever gescheiden. Moet je nog lang? Laatste ronde. Oké, let the job and begin. Ja, kijk, pizza bezorger. Geen ervaring nodig. Wel iets voor jou, toch? Je denkt toch niet dat ik in dit hondenweer als een bitch pizza's ga lopen bezorgen? Pff, jeetje, man. Hé, hey, Sam. Ik... Nee, is oké, joh. Ab, mag Sam een stuk van jouw kies? Kut, mijn kies. Oké. Kijk eens. Dank je. Mag ik dan nog even uw geboortedatum? Ja, dank u. En Van der Heijden, is dat met EI? Hoe je het ook went of keert, we hebben allemaal geld nodig. En we willen altijd alleen maar beter, groter, meer. Maar ja, je moet ergens beginnen. Ja, snap ik. Ja, dat is heel jammer. Ja, kunt u ook niks aan doen. Nee, snap ik. Dus of je nou pizzabezorger bent of callcentermedewerker, wat maakt het nou uit? Ja. Nee, dat is geen probleem, mevrouw. Daar zitten wij toch voor, hè? Ja, helemaal fijn. Nou, dat is fijn dat het dan zo is opgelost. En nog een hele fijne middag, mevrouw. Ja, dag. Doei. Ieder zijn eigen weg. En dat is niks om je voor te schamen. Dood? Ja, echt. Ik heb al mijn klantvriendelijkheid voor de komende 10 jaar opgebruikt. Schrijf mij maar even uit. Het lucht op. Thanks, bitch. Graag gedaan, teringleier.